Hallo dames en heren, welkom bij Transformers Fall of Cybertron. En ik dacht ik ga hier een multiplayer gameplay van doen, omdat ik, daar had ik wel zin in. Ik ga niet de campaign doen, ik ga multiplayer doen, de online multiplayer. Die heb je ook bij Transformers Fall of Cybertron, dat je samen met je vrienden kan spelen. Je hebt ook de escalation die je samen met je vrienden kan spelen. Maar ik ga met de multiplayer beginnen. Maar de escalation is ook online. Goed, daar gaan we. En ik jullie wel één. En ik ga denk ik binnenkort ook nog een multiplayer serie doen. Waar ik meer multiplayer gameplays doe. Maar ik hou het even op één. En geef jullie wel allemaal uit wat je kan. Nou, je kan je match vinden waar je wil spelen met je vrienden of met anderen. Je kan ook private match doen voor je vrienden alleen, als je niet wilt dat anderen bijkomen. Je kan zelf je eigen karakter maken, je eigen transformers voor jouw multiplayer matches. Nou, 2-1 kan je challenge zien, je leaderboards en prime mode. Ja, je settings, dat moet je zelf weten. Je matchmaker als je worldwide wilt. Of Wagonation, maar ik houd op Worldwide. En je vrienden waar je kan inviten voor je game, vragen voor je game. En je game advice kan checken. Ik laat je wel zien hoe je een karakter kan maken, al snel. Nou, je hebt 4 classes. De Infiltrator, de Destroyer, de Titan en de Scientist. En als je een karakter wil kiezen, je kan 3 klassen of 3 zou ik zeggen modes. In die klas kan je dan je eigen transformers maken. Ik heb klas 1.1 gemaakt. Je kan dus zo van, ik pak bijvoorbeeld de scout. Je kan bijvoorbeeld dan je wapen kiezen welke je wil. Je upgrade voor je wapens kan je kiezen. Je ability en in je pyrenaat of cloak. En de upgrade voor je ability. Je kracht dus. Oh ja. Je kan ook je armen. Hier kan je dus je eigen transformers gaan maken. Je hoofd. Je vehicle waarmee je transformeert. Bijvoorbeeld ik pak deze. Hoe je transformeert. Je schouders. Kan je allemaal zelf kiezen wat je wil. Je armen kan je kiezen. Alles. Je legs. Je benen dus. Je wielen voor als je auto bent. Kijk, ik kan bijvoorbeeld deze kiezen. Allemaal wielen. Als je stickers wil, bijvoorbeeld deze, Target Master, die pak ik. Heb je een sticker erop. En je kan je eigen robot. Oh, dit is een armor set. Voor als je gewoon niet je eigen travels wil maken, maar travels hebben van de game. En je kan ook je kleurtje kiezen voor je robot. Dat is echt super leuk. Decepticon of Autobot kan je dan kiezen. Je hebt dan de Infiltrator, de Titan en de Scientist. Goed. Dan gaan we naar een fit match. Je hebt 4 modes waar je uit kan kiezen welke je gaat spelen. Je hebt 10 deathmatch. Dan moet je 40 transformers, 40 vijanden vernietigen van je team om te winnen. Welke team je staat. Niet van je team, maar het andere team dan. Dus je hebt een team. Je hebt conquest. Je hebt allemaal multiply nodes. En die moet je allemaal onder controle houden. En die moet jij kapseren eigenlijk. Die moet jij in controle houden. En dan moet je 400 punten hebben om te winnen. Met jouw team. Capture de vlag. Je hebt een vlag en die moet je dan gaan pakken. Met je eigen team naar de andere basis van de vijand brengen. En met 3 punten win je. Headhunter.
Elke keer als je iemand doodt, komt er een spark uit. Die moet je allemaal verzamelen. En ik dacht ergens heen brengen, een slaggeletenkaart hunter heb gedaan. Maar wie de meeste punten heeft, die wint ook. Dan heb je 30 punten nodig om te winnen. Maar tot dit... Ja, de eerste keer begin ik met 10 deathmatch. Quick match dus, daar gaan we nu beginnen. En ik denk dat we zijn Autobot of Decepticons. Dus we kunnen de Class Infiltrator, de Destroyer, de Titan, de Scientist. En ik wil graag vliegen, dus ik begin met de Scientist. Ik pak Scientist 1. Scientist 1, we zijn Decepticons. 2-11 staat het al. Kom op, team. We moeten ze toch gaan verslaan. Hier. Ja, ik heb eentje geraakt. Hé, hey, vlucht. Oké, bro, kom mee. Ras een pak slaag geven. Wacht even, niet eerlijk. Waar is hij? Kom op. Ik wil hem hebben. Ah, jammer, dood. Ik wist het. Kom op. We kunnen ze toch niet laten winnen? Er zijn geen watjes. Ik zat net echt. Wow. Bijna dood, bijna dood. Zo. Waarom zit de helft van mijn team daar? Oh, ik kan hem leven geven. Dat was mijn ability. Dus ik ben er geen vijanden. Waar moet ik dan ze verslaan? Kijk, daar is een vijand. Oh nee, hi. Ah, je meet het. Gedood. Ah, jammer. Ze zijn al dood. Ja, dan zijn ze met z'n drieën, dat haal ik nooit. Behalve als ik snipe. Kijk, is hij al weg. Oh, zo snel. Wat? Snel. Nou ja, dan kan er altijd zijn dat iemand verliest. Oh. Yes, ik heb hem! Ik heb iemand! Oh. Ik denk niet dat we gaan winnen. Zo snel weg.
Ah ja. Ben nu van me weg. Yes, ik heb hem. Zo. Beatdown. Oh, hij is goed. Wacht even. Leven. Oh, ik ga dood. Ik ga dood. Kom op. Ah. Het is moeilijk. Ik ben eigenlijk heel goed in treffen ons vallen Cybertron, maar deze keer niet. Kijk daar. Hup. Yes, kill strike. Ik heb zijn kill strike. Oh. Oh. Ik denk dat ik terug moet trekken. Ja, ik ga bijna. Ga je weg. Team, kom op. Waar blijven jullie? Zelfs in te halen. In te maken. Oh, wacht. Ik kom je redden. Net te laat. Ik gebruik mijn ability engine. Hij heeft de ghost glitch? Oh zo, hij heeft de ghost glitch. Vergeet maar wat ik zeg. Met 8-30 verloren, je meent het. Oeh, ik heb er iemand. Ik heb iemand. Yes, weer iemand. Zo, even kijken. Waar is hij? Ik kom je leven geven. Voor het te laat is. Ja, kom op. Yes. Leven. Kost wel zo snel. Oh, niet te groot. Ik kan niet zien. Waar ik ver. Oh, net, ik wou net weggaan. Heeft hij me al gedood? Oké, 11, 33, 11. Niet te geloven, of niet? Sorry, ik kan niet redden. Ik wil zelf ook niet doodgaan. Maar ik ga wel achter hem aan. Had ik hem? Oeh, jammer. Er waren twee. Ja, ja, snel. Oh, ik kwam leven. Net leven geven. Ik ga hem leven geven. Wacht even. Waar is hij? Hoe kom je daar bovenop? Oh ja, je bent ook een scientist. Oh. Nog één kill. Ik heb hem. We lost the match. Nou, we hebben verloren, maar wel goed ons best gedaan. 7 kills, oké. Dus dat was lounge. Oh, ik zou graag in een rij willen.